Met een afgesloten Westerschelde-tunnel in het vooruitzicht wordt stiekem gekeken naar de terugkeer van de oude PSD-boten. Maar of dat zomaar kan? PSD die voert niet in de nacht. Dus ja, dat zal moeilijk worden. Er blijken nog heel wat meer haken en ogen aan te zitten. En verder vandaag. Zeeuwse oplossing voor het stikstofprobleem. En dit bijzondere huis staat te koop. Goedenavond. Kunnen we de PSD-boten niet weer gewoon laten varen? Het is een optie waarvan we waarschijnlijk nooit gedacht hadden dat we hem nog eens serieus zouden overwegen. Maar nu de oostbuis van de Westerschelde-tunnel volgend jaar 4 maanden dicht moet vanwege de reparatie van die grote scheur, ligt de vraag toch ineens voor. Een broodje kroket of een bakje erwtensoep. Hoe lekker zou het zijn als je die weer kan bestellen terwijl je onderweg bent naar je bestemming aan de overkant. Nou, veel Zeeuwen zien het wel zitten om tijdelijk die oude PSD-boten terug te halen terwijl de scheur in de tunnel wordt gerepareerd. Maar is dat wel een optie? In Breskens zijn er nog wel wat restanten te zien uit het PSD-tijdperk. We staan in de veerhaven van Breskens en hierachter ligt de oude fuik, zoals dat heet. En daar meerden de oude PSD-boten aan vroeger. Alleen zijn de oude veerboten zelf inmiddels al 20 jaar verdwenen. De laatste 2 dubbeldeks-veerboten die hier voeren zijn tegenwoordig in handen van Italië. Als we ze al tijdelijk mogen lenen van de Italianen, dan is het onhaalbaar om ze hier weer te laten varen. De boten zijn ook wel verbouwd in Italië. Maar ook waar we nu staan, bijvoorbeeld, daar liep vroeger de brug en de heftorens. Ja, er is een enorm getijdenverschil tussen bij Vlissingen en Breskens. Ja, daar moet je echt een brug hebben om bijvoorbeeld 2 meter lager aan boord te kunnen rijden. En dat is allemaal gesloopt. Daarnaast is het verkeer in de afgelopen jaren flink toegenomen. Op drukke dagen zijn er meer dan 30.000 passages door de Westerschelde-tunnel. Ja, we hebben wel eens berekend hoe lang het zou duren als je 1 dag Westerschelde-tunnel met de PSD zou moeten vervoeren. Ja, dan heb je wachttijden van dagen in de plaats van een uur. Vergeet het dus maar, die PSD-boten komen echt niet meer terug. Maar in die maanden kan je wel vaker het fietsvoetveer pakken. Het is namelijk de bedoeling dat de Westerschelde-ferry vaker gaat varen. Elk half uur een afvaart. Maar daarvoor is wel extra personeel nodig. Wat lastig is omdat de Westerschelde-ferry al langer kampt met een personeelstekort. Toch zijn er zo'n 8 nieuwe collega's gevonden en die worden nu al opgeleid. Mensen die net in dienst komen zullen eerst een paar weken naar Terschelling moeten gaan om de basis te leren. Nou, dan in oktober het vervolg. Dan hopen we dat ze klaar zijn in januari. En ondertussen dienen ze ook de regels en de werkwijze van de Westerschelde-ferry hier te krijgen. In de periode zelf wordt eraan gedacht om met een reserveringssysteem te werken. Want als we dat niet doen, ja, dan staan hier in de ochtend misschien om 5:45 500 man, terwijl we er 165 mee kunnen. Dus we zullen daar een reservering doen. Nou, en daarom vraag ik ook snel om duidelijkheid, want dan kunnen we ook een campagne opzetten, zodat mensen weten, oké, wat moet ik doen om die boot mee te krijgen. En er wordt nog gekeken of er tijdelijk meer mensen mee kunnen op de boot. Zodat we inderdaad het maximale kunnen geven wat er eigenlijk nodig is. Maar het zal nooit voldoende zijn om iedereen over te zetten, helaas. In maart wordt duidelijk wat het scenario's voor gebruikers van de Westerschelde wordt. Deels omrijden via Antwerpen of toch blokrijden. En dan worden de plannen voor de Westerschelde-ferry ook concreet. Bij een brand in Vlissingen zijn een woning en een schuur verwoest. De brand brak tegen het einde van de ochtend uit in een woning aan de Nieuwstraat. Door de korte felle brand stond ook korte tijd rook in de straat. Tegelijkertijd ging in de buurt ook een auto in vlammen op. De politie onderzoekt nu of er een verband is tussen de 2 branden. Dierenwelzijn Zeeland roept baasjes van honden en katten op om hun dieren niet achter watervogels aan te laten rennen. Dit weekend heeft Dierenwelzijn 2 zieke vogels opgehaald uit Breskens en Sluiskil. Als honden of katten aan zieke dieren snuffelen of erin happen, dan kunnen ze zelf besmet raken. Bouwvergunningen die vastlopen, boeren die klem zitten en projecten die compleet stilvallen. Het stikstofprobleem kent vele verliezers. Maar er lijkt een oplossing. Een techniek die stikstof kan omzetten in groene energie. En dat mogelijke ei van Columbus komt uit Hulst. Bij het bedrijf Colsen in Hulst weten ze het zeker.
Met de methode die ze hebben ontwikkeld kan uiteindelijk de hele provinciale stikstofdoelstelling worden gehaald. Dan hebben we het over 75% van de mest in Zeeland. En dat is dan voornamelijk koeienmest, maar ook andere mest kan daarbij. En daarmee kunnen we de doelstelling van de provincie, de 630 ton ammoniak, die kunnen we eigenlijk helemaal wegnemen. Met de Coulson-methode wordt de mest van tienduizenden koeien zo snel mogelijk naar een centrale verwerkingsplek gebracht. Zodat je alle emissies die in de stal kunnen voorkomen, voorkomt. Eenmaal op de verwerkingsplek wordt de mest als het ware uit elkaar gehaald door een stikstofstripper. In die stikstofstripper halen we de ammoniak eruit. De ammoniak die anders zou vrijkomen als die mest nog in de stal ligt of bij het gieren van de mest. En daar maken we dan een ammoniak kunstmest van. En het digestaat wat overblijft zit eigenlijk geen methaan en ammoniak meer in, wat er nog uit kan komen. En dat gaat dan weer retour naar de boerderijen, zodat ze dat in het voorjaar weer gewoon kunnen gebruiken om het land mee te bemesten. We lossen ook nog een aantal zaken op in het kader van duurzame energie. Want we gaan met al die mest gaan we heel veel groen gas maken. En we voorkomen ook nog een hele hoop CO2-emissies doordat die mest niet meer in de stal blijft liggen. De methode moet uitkoop van boeren voorkomen. En dat zou BBB-gedeputeerde Niele als muziek in de oren moeten klinken. Ja, het klinkt als een symfonie, zoals je het zo zegt. Maar dat betekent niet dat de provincie gelijk de portemonnee gaat trekken. Wat houdt ons tegen is dat de markt er gereed voor moet zijn en dat we uiteindelijk ook een vergunning moeten kunnen verlenen, zowel aan de verhestingsinstallatie als aan de veehouderij. Boeren hebben een vergunning nodig om aanpassingen aan hun stal te maken. Maar ze zijn bang dat die vergunning succesvol wordt aangevochten. En dus ontstaat er een impasse. Op dat Zeeland vooruit gaat lopen door zelf de vergunningverlening in hand te nemen, hoeven we niet te rekenen. Ja, dat kunnen we niet. We zijn afhankelijk van de wet, we zijn afhankelijk van de Rijksoverheid, we zijn afhankelijk van de rechtspraak en op dit moment kan dat niet. Met de onder andere Coulson-methode lijkt er nu dus al een oplossing te zijn voor het Zeeuwse stikstofprobleem. Maar of die oplossing er ook daadwerkelijk komt, hangt niet meer af van techniek, maar van politieke durf. Tijdens de afsluiting van de Vlakentunnel in april krijgen treinreizigers op het traject van Capelle-Bieselingen tot aan Vlissingen korting. Op die manier moet het autoverkeer op de omleidingsroute ontlast worden. Zowel in de spits als in de daluren krijgen mensen maximaal zo'n 60% korting als ze een afstand afleggen die langer is dan 10 kilometer. De molens in onze provincie staan vandaag in de rouwstand. De onderste wiek staat dan een klein stukje voorbij de molen als teken van afscheid. Het is een eerbetoon aan Johan Hoefkens uit Middelburg, die vorige week overleed. Hoefkens leidde veel andere molenaars op en was de medeoprichter van de vereniging De Zeeuwse Molen, die dit jaar 50 jaar bestaat. In Vlissingen staat een bijzonder huis te koop. De woning in de Nieuwstraat werd 400 jaar geleden bewoond door Michiel de Ruiter. En hij komt nu na een halve eeuw weer op de markt. Het gaat om het huis waar Michiel de Ruiter halverwege de 17e eeuw woonde met zijn derde vrouw Anna van Gelder, voordat hij naar Amsterdam verhuisde. Dat is ook het enige pand eigenlijk wat we kennen van de Ruiter in Vlissingen, waar we weten van, oh, dat moet je koppelen aan Michiel de Ruiter. En voor de rest hebben we natuurlijk niet zo heel veel. We weten nauwelijks waar hij geboren is, ja, in de Sint-Jacobstraat, maar waar. Hij heeft in de Molenstraat gewoond, maar waar precies, dat kunnen we weer nog wel nagaan. Dus dit is het enige zekerheidje eigenlijk? Zeker. En door die naam van de Ruiter zijn er extra veel bezichtigingen. Dat speelt een rol, ja. Dat vinden mensen toch interessant. Mensen vragen daarnaar. Het is geweldig om dit in de verkoop te mogen hebben. En wie dan een kijkje komt nemen, treedt zo de 17e eeuw binnen. Dan lopen we door het pand, dan herkennen we wel de balkenplafonds, de trappenpartij, een trap op zolder, tegeltjes, schouwelementen. Dus er is nog een aantal elementen aanwezig. De vraagprijs voor het pand is bijna 6 ton, maar dat is exclusief de waarschijnlijk forse verbouwingskosten. En dan naar Hulst. Een carnavalsstoet door je straat is natuurlijk hartstikke leuk, maar in het centrum van Hulst konden ze er wel erg lang van genieten. Want vanwege het winterweer kwam de optocht er namelijk gistermiddag volledig tot stilstand. Er was geen beweging meer in te krijgen. Dit was het beeld gisteren aan het einde van de middag. Midden in Vossenstad kwam de carnavalsstoet tot stilstand. We wisten natuurlijk wel dat er sneeuw voorspeld was, maar we werden toch een beetje overvallen door een behoorlijke sneeuwbui.
En ja, uiteindelijk resulteerde dat erin dat er een aantal wagens begonnen weg te slippen. Ja, dat is qua veiligheid geeft dat gewoon geen fijn gevoel. Eerst werd besloten om alle wagens tot vanmorgen te laten staan, maar even later moesten ze van de hulpdiensten eigenlijk toch weg. Maar ja, dan ben je laat in de avond. Het is donker. Je moet met grote carnavalswagens moet je in het donker gaan rijden. De vraag is ook van in hoeverre is er een verzekeraar die überhaupt wat dekt mocht er wat misgaan. Bovendien, ja, als 2 uur eerder het besluit al is genomen van de wagens blijven staan, dan was het ook moeilijk om nog nuchtere chauffeurs te vinden om die wagens weg te rijden. Ja, en daarom moesten ze vanmorgen vroeg uit de veren om de wagens terug naar de loods te rijden. Een domper dat het allemaal zo is gelopen, zou je denken. Aan de andere kant, zoiets maak je nooit meer mee. Dus achteraf kan je er nog wel, heb je er een mooi verhaal van. En dan gaan we in september op het gemakje nadenken wat we volgend jaar gaan doen. Maar we hopen wel zonder sneeuw dan. Geen sneeuw meer vandaag. Wel nog enkele buien, maar ook volop zon. Het werd ongeveer een graad of 5. Vannacht en morgenochtend kunnen er opnieuw toch weer enkele winterse buien vallen. Woensdag is dan een droge en zonnige dag. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens je voor nu nog een heel fijne maandagavond.